Dit is met groeten op L11 aan! Den Haag. kampioenen van Den Haag. Roet, geel en groen is de kleur van vasteloven. Vreun tot de allerlaatste reun. Ja, wie gaat het ook alweer? Want we zien vrienden, zo lang vasteloven voor de... Ja, is gewoon Limburg. tot heel Holland Limburgs lult. Dat heel Holland Limburgs lult. Nou, dat zullen stuurt weer. Dit is met groeten op toch gelicht. Spaas. Spaas, het CPA's en ook muziek. En als zin erin, heb je dat ook. Zo is het leven, wat kan het geven? We doen maar allemaal wat water bij de wien. Stelletje gekken! Gek, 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 gek. 2, 3, 4, wat mag je doen als we kapot gaan? Niks! Ja, la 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 la.